this is the energy vibration lezing voor de Schorpionetjes voor de week. De tweede week van november 2016, begin van de 7e tot de 13e. En ik moet wel zeggen, bedankt voor de likes en de shares, de thumbs up. Het is de week van de waterweek, het is de week van de hermit, supporten met die energie van kracht. Oké, als we gaan even bekijken van de week, de kleur van de week van jullie is echt blauw. Blauw is jullie kleur voor de week. Als we kijken de week, op maandag heb je die energy vibration van de 9 van de staven. 9 van de staven uit de energy vibration van bescherming. Dus er is een situatie dat je zit jezelf tekent beschermt. Maar op dinsdag heb je die energy vibration van de 7 van de 7 van de cups. En dit is fantastisch, vanwege dat daar komt veel nieuwe kans in je leven. Als we kijken, de energie in de middel van de week, woensdag, we hebben de energie van de 10 van de zuiden. En die zijn omgekeerd vanwege doordat alle negativiteit dat je heeft mee te maken, is nou tot een eind gekomen. Als we bekijken die energies op donderdag, we hebben de energies op de 7 van de staven. 7 van de staven energy als die energie van, je zit jezelf te beschermen, maar dat hoeft niet meer vanwege doordat die negativity is eigenlijk weg. Oké? Dus op woensdag is dat wel opgelost en de negativity is nou weg, dus dat hoeft niet meer. Als we bekijken de energie op vrijdag, hebben wij de energie van de maan. En de energie van de maan is fantastisch vanwege doordat het is jullie energy vibration. Dus dinsdag en vrijdag en de weekend is fantastisch voor jullie Schorpionetje mensen. Dit is fantastisch voor jullie. Als we bekijken de energie op zaterdag, de koningin van de Pentacles is hier en dit is fantastisch. Dit is een aarde energy. This persoon brings stability in je leven. Als we bekijken die energie van zondag hebben wij ook een aarde energy. En dat is de energy vibration van de keizerin. En de keizerin, zij bracht gewoon abundance, invloed van rijkdom, creativity, whatever dat je op zoek naar. En this energy is dat wat de situatie is zo, het is iets zat je te blokkeren van iets in je leven. En het is altijd een situatie waar mensen, wens jij niet goede dingen in je leven. En je zit jezelf om te beschermen op maandag. Met de batons en de 9 van batons. Maar op donderdag realiseer je dat alle negativiteit is opgelost. En het komt goed. Je overall energies. En wat is zo fantastisch voor jullie is dat als jij hebt iets mee te maken met een vrouw dat is een aarde element vrouw, which is een steenbok of maag of een steerpersoon. Deze persoon gaat wel nieuwe kans in je leven nemen. En de energie van een steenbok vrouw, zij gaat echt abundance, dus whatever negativity dat was in je leven, dat wordt omgekeerd en dat wordt opgelost vanzelf als de tijd gaat even door. Ik heb 2 energy vibration voor jullie. En je krijgt de energie van de 6 van Pentacles. En de 6 van Pentacles is fantastisch. Omdat de 6 van Pentacles is meestal krijg je een cadeau van iemand of je krijgt wel iets terug wat je hebt niet opgerekend. En het kan ook dat jij zit gewoon iets, misschien ga je uit en je koopt iemand een kop koffie, dat soort of thing. Misschien iemand heb je uitnodigd voor iets te eten en zo. En soms is het niet altijd geld. Het is meer van je krijgt gewoon iets onverwachts. Zoals iemand
iemand uitnodigt je of je buurvrouw of je buurman heeft iets even bij jou gebracht. Je volgende energy is de energy van de 3 van cups. En de 3 van cups, de 3 van... it is een tijd van gezelligheid. Oké? Wat ik krijg hiervan, het is gewoon een tijd van gezelligheid. De cups altijd bracht die energy vibration van emotional energy. En het is altijd de tijd wanneer je gaat iets doen. En nou snap ik waarom je overal energy is de 6 van Pentacles en de 3 van Cups van Wakens. Doordat iemand gaat iets in je leven. Misschien een kopje koffie weer uitnodigt naar iets, weet je. Dus dat persoon gaat wel iets aan je geven. Maar in dezelfde tijd is het een gezellige tijd ook voor jullie allebei. En ik ga het even zeggen tegen jullie. Nou, geniet hiervan. En ik spreek je volgende week. Welkom, dit is die algemeen lezing van de week. En de week nummer 45 is nummer 9. Nummer 9 betekent dat de tijd voor en de eind van een situatie in je leven. Maar de nummer 45 energie dat we hebben hier, het is in een vervelende situatie. Je voelt jezelf in een vervelende periode. Je voelt je ongelukkig. Je voelt je verdrietig. Je bent zwaar verdrietig in deze periode. En soms is het gebeurd niet bij iedereen op bepaalde momenten. Want als je relatie komt tot een eind, het gebeurt. Als iemand is overlijden, het is gebeurd. Als iemand jou verlaten of je moet ergens verlaten, het gebeurt. Als je bent van werk, van het veranderen, gebeurt zulke dingen. En deze energie van deze embrace, we hebben het 1 keer in ons leven. Maar deze week, het is de tijd dat het is tijd om hier uit deze verdrietig bepaalde situatie weg te lopen. Het is tijd, de volgende kaart dat we hebben is de nummer 45. En het is tijd dat je gaat weg van deze vervelende situatie. Dat heb je zo in deze situatie terechtgekomen. Deze verdriet wat je heeft nou en je zit zo. Het is tijd dat jij het loslaten. Maakt niet uit wat is de situatie. Loslaten, omdat soms als we houden vast aan bepaalde dingen, daarom hebben wij die energy vibration van verdriet. Omdat we kan niet, we houden zo vast aan dingen dat we worden verdriet als de dingen is van ons weggenomen. En als de dingen, die energy vibration is veranderd. Kijk, alles in het leven, je moet gewoon verder uitgaan. Anders blijf je op een bepaalde level en blijf je stagnant, oké? En voor die vrouwen, misschien zit je in een moeilijke situatie waar je zit om te denken, ik wil niet uit deze relatie. En je zit daar en je bent verdrietig van de geliefde heb je verlaten of de situatie is moeilijk en je zit te verdriet. De volgende en laatste kaart wat ik heb, het is de man met de aardje in zijn hand. Oké, deze man, kijk, als jij vindt dat je komt nooit meer aan een relatie, dat je vindt nooit meer je tweelingziel, dat je vindt nooit meer je twin flame. Dat klopt niet, snap je? Je moet gewoon jezelf geven de tijd en energie om jezelf te openen. En daar zal je zien dat je komt wel tegen iemand. Als jij gaat altijd blijven in deze verdrietige situatie, omdat je denkt dat het is de eind van de wereld. Nee, het is niet de eind van de wereld. De eind van de wereld is wanneer jij doodgaat. En jij gaat
als je gaat in de geestelijke world. Niks is een eind. Geen verdrietig mensen. Accepteer dat de verandering moet wel gebeuren. En ik weet het ook als je hebt iets kwijtgeraakt en je bent in een moeilijke situatie. Als jij zo blijft in de verdriet, deze man met de mooie artje die staan op jou om te wachten, ga je hem niet zien. En ik sta met een man met een artje, maar het kan ook aan ander werken, weet je. Ik kan ook, als jij blijft verdrietig en boos zijn over wat is gebeurd, je komt nooit uit. Je moet jezelf even de kracht en vinden, innerlijke kracht, want de week is de week van de innerlijke kracht, om jezelf te vinden, om even jezelf hier uit te halen. En dan ga je zien dat de dingen komt goed in je leven. Daar is altijd iemand, altijd de universe door, altijd iemand om ons te supporten, steunen als wij gaan door een moeilijke situatie. En ik ga tegen iedereen zeggen bedankt voor alles en namaste tot volgende week.